Hey allemaal, welkom bij dag 4 van de Wat Maakt Jou Rijk Challenge. En dit is de laatste dag. Oh. Maar ja, het is natuurlijk nog lang niet klaar met het onderzoeken van je rijkdom en het, ja, het meer gaan doen wat je eigenlijk het liefste wil doen. En ja, we gaan heel even terug naar wat we deze week gedaan hebben. En vervolgens wil ik het met je hebben over jouw goud. En ja, dat is mijn lievelingsonderwerp. Dus laten we snel van start gaan. En super tof dat je kijkt. Super tof dat je in de replay kijkt. Geweldig dat je aandacht wil besteden aan je rijkdom. Aan een groter rijkdomsgevoel willen hebben. En ja, in het Engels heet dat abundance, hè? Het gevoel van overvloed. Het gevoel van dat dingen lukken. En ja, dat gun ik jou van harte. Dus. En het kan helpen, dus de opdrachten die ik deze week met je gedeeld heb, om die daadwerkelijk te doen en te blijven doen. Zodat je ook continu weer op het moment dat je heel even afgeleid bent en even weer bezig bent met gedoetjes, dat je weer teruggaat naar, oh ja, wat wil ik nou eigenlijk? Waar word ik nou eigenlijk blij van? Wat geeft me energie? En het is eigenlijk heel simpel. Gewoon die plant heel erg veel liefde en aandacht geven, want dan groeit die. Wat is het eigenlijk? Oké, nou, wat hebben we de afgelopen week onder andere besproken? Nou, we hebben het natuurlijk gehad over. Nou, wat is rijkdom nou eigenlijk precies? Nou, ik heb je uitgedaagd om zelf natuurlijk na te denken over wat is nou voor jou rijkdom? En ik heb je ook met je gedeeld wat voor mij rijkdom is. Wat dus eigenlijk op het kruispunt ligt van doen waar je blij van wordt, waar je energie van krijgt. Doen waar je goed in bent. Dus je goud gebruiken ook daadwerkelijk. En ja, doen wat je wil doen. Dus ook daar motivatie voelen om het te doen. Omdat je het belangrijk vindt en omdat je de wereld er misschien wel mee wil veranderen. Of misschien wel gewoon de wereld mee wil verrijken. En als een van die drie dingen dus niet werkt, dan voelt het gewoon niet helemaal lekker. En dan voel je je minder rijk. Dus het is natuurlijk gewoon heel interessant om deze dingen bij jezelf te onderzoeken. We hebben het gehad over de happy list. Wat maakt jou nou echt blij? Wat geeft jou energie? Welke activiteiten vind je leuk? Wat gaat jou moeiteloos af? En door daar heel erg bewust van te zijn, nodig je dat natuurlijk ook meer uit in je leven. En dat kan je natuurlijk op privévlak doen, maar op businessvlak is er natuurlijk ook heel veel te winnen als jij gewoon veel meer gaat voor dat waar je energie voor krijgt, van krijgt. En ja, dit is echt een hele mooie basis voor je business. En ja, dus ik zou het zeker aanraden om daar. Om daar gewoon heel bewust en goed mee om te gaan. En dus ook gewoon regelmatig die happy list te bekijken. En ook natuurlijk daar dingen van te gaan doen. We hebben het gehad, de tweede dag, over opschonen, opstralen en opstarten. Het latverhogersmodel. Waarmee je dus jouw eigen lat verhoogt. En zorgt dat jouw kwaliteit eigenlijk beter wordt. Je kwaliteit van leven, maar ook de kwaliteit van je business. Omdat je gewoon niet meer te veel bezig bent met allemaal dingen die je eigenlijk helemaal niet dienen, die je superveel energie kosten en die eigenlijk niks opleveren. Want je ziet dat heel veel mensen eigenlijk die een bedrijf hebben, en vooral als je nog niet zo heel lang bezig bent, dat je soms het een beetje eng vindt om in de etalage te gaan staan met je spullen, met je dingen, om die luiken open te gooien en te zeggen, hé, hier ben ik, dit is mijn goud, check it out, zeg maar, dat gevoel. Dus marketing en sales. En dat je dus eigenlijk best wel veel bezig bent met nog meer kennis krijgen, je hele magazijn netjes opruimen, zorgen dat achter de schermen alles loopt. En ja, het is natuurlijk heel leuk om aan je website te werken. En het is ook helemaal niet onbelangrijk. Maar ja, uiteindelijk gaat het er wel om dat je jezelf laat zien, dat je out there bent. Dat mensen weten van, oh, dit is er bij jou te krijgen. Dat is hem of haar goud. En ja, als de mensen dat niet weten, kunnen ze dat ook niet bij je kopen. Dus nou ja,
Klinkt heel een simpel voorbeeld, maar ja, het is wel natuurlijk hoe het werkt. En ja, dus kom uit die magazijnen vandaan. En ja, ga die etalage aankleden en ga zorgen dat je de markt op bent. En nou ja, daar moet je soms natuurlijk nog wat dingen voor opschonen. Nou ja, en wat je dus in je business letterlijk kunt opschonen, is gewoon minder achter de schermen werken. Je kan alles willen perfectioneren, maar het ding is, op een gegeven moment is het gewoon goed genoeg. Begin je gewoon, ga je het uitproberen, ga je merken, hé, dit is er, misschien kan dat nog beter, misschien kan dat nog beter. Mijn vorige challenge was ik bijvoorbeeld in de eerste sessie niet in beeld. Ja, dat kan niet. Want ja, mensen willen mij natuurlijk leren kennen. Als je met mij een challenge gaat doen, wil je wel weten wie ik dan ben. Ik had toen corona, dus ik dacht van ja, ik ga toch maar even gewoon alleen een sheet laten zien. En ja, het voelde ook niet echt goed, maar ik dacht ja, ik heb het wel gedaan. Ik ben wel die challenge aangegaan. Ik had tenslotte die data bedacht. En ja, dan moet het gewoon gebeuren. Dus, en daar leer je dan weer van. En dan weet je van, oh ja, volgende keer moet het even anders doen. En is het toch leuker om live te gaan. En ook al. Ja, weet je, ook al is het de eerste keer misschien niet perfect, de enige manier waarop het perfect kan worden is als je het gaat uittesten. En dus, ja, weet je, ga dat gewoon uitproberen. Zie het als een experiment. En ga dus ook, zeg maar, alles wat zorgt voor, ja, afleiding, wat zorgt voor uitstelgedrag. Ga dat proberen ook op te schonen. Want dan ga je gewoon, ja, dan ga je gewoon veel sneller kunnen opschalen. En dan, ja, dan wordt het leuker van. Dus nou ja, als het business advies betreft, dan is het natuurlijk ook gewoon heel handig om die OOO-lijst te gebruiken. Maar voor je privéleven is die net zo goed heel nuttig. We hebben het de derde dag gehad over waar sta je voor? Waar ben je dankbaar voor? Hebben we het over gehad? En waar sta je voor? Wat is voor jou belangrijk? Wat zijn jouw kernwaarden? En we hebben, als het goed is, 3 tot 5 kernwoorden gekozen die bij jou resoneren. En ik ben natuurlijk reuze benieuwd welke woorden, welke waarden dat zijn. En we hadden de SMS-opdracht of de WhatsApp-opdracht. En ja, natuurlijk ben ik heel benieuwd wat voor een antwoord je hebt gekregen. Wat zijn de 3 dingen waar mensen vinden dat je goed in bent? Deel het alsjeblieft in de chat. Of deel het als je de replay kijkt, in de Share Your Gold Facebookgroep. Vind ik super leuk om te lezen. En ja, vandaag zijn we bij de vierde dag beland. En ja, we willen onderhand natuurlijk wel een beetje weten van, nou, wat is nou eigenlijk. Jouw eigen rijkdom, wat is nou eigenlijk jouw goud? Dat ding waarmee je naar buiten toe kan treden. En ik heb het in de eerste video gehad over de Hero's Journey. En dat wat je meemaakt in je leven en dat jouw lessen geeft, die jij weer mag meegeven aan andere mensen. En jij loopt ook mee op het pad van iemand anders. Als je een coach bent, zeker, dan begeleid je mensen ook in een stukje van dat pad. En dingen die voor jou heel ingrijpend zijn geweest in je leven, positief of negatief, die kun je gebruiken om anderen ja, te inspireren. Meer over jezelf te laten zien. En het is dus best wel belangrijk dat je je realiseert dat ook de shit die je hebt meegemaakt enorm van waarde kan zijn voor iemand anders. En ja, dus dingen als een ziekte, burn-out, ontslag, het overlijden van iemand in je omgeving, een verslaving waar je mee te maken hebt gehad. Ja, daar heb je, als het goed is, ook lessen uitgeleerd. En die lessen zijn heel erg waardevol. En dat wil dus niet zeggen, dat zei ik volgens mij ook in de eerste sessie,
van deze challenge. Share the message, not the mess. Hè. Dus ga niet hele lange verhalen over al je ellende vertellen. Maar ga kijken naar van nou, wat was er wel goed aan? Wat heeft het me gebracht? Hoe is mijn leven daardoor veranderd? En welke keuzes heb ik daarna gemaakt? En hoe beïnvloeden die mijn leven? En ja, dat is voor heel veel mensen ongelooflijk inspirerend. En dus mooi iets om wat mee te doen. En ik denk altijd maar, dan heb je het in ieder geval niet voor niks meegemaakt. Hè? Als je er nog iets nuttigs mee kunt. Ja, wat heel interessant is voor mensen om te weten is, nou, wat is nou eigenlijk de reden dat je je business bent gestart of dat je je business wil starten? Wil je mensen hebben met dat wat je hebt geleerd en meegemaakt? Heb je bepaalde kennis die niet iedereen heeft? Heb je een bepaalde methode ontdekt die uniek is? En al die dingen, dat is allemaal goud. En ja, het idee is dus daar, alles wat jij in je hebt op dat vlak, daar kun je iets mee. Dat kun je omzetten tot een online cursus. Dat kun je omzetten tot een bepaald product. Je kunt het omzetten tot een masterclass. Je kunt het omzetten tot workshops. Je kunt er in je één-op-één coaching ongelooflijk veel mee doen. Als je gewoon heel goed weet van nou, dit is echt het ding waar ik mensen het beste mee kan helpen, dan kan je dat natuurlijk heel goed inzetten. En door ook bijvoorbeeld als je een product verkoopt, jouw verhaal daaraan te koppelen, geef je dat product een soort extra lading mee, een soort extra gevoel, waardoor het voor mensen veel interessanter is om te kopen. Jij hebt dat product ook niet voor niets bedacht. Dat heeft jou misschien wel weer geholpen met iets, of dat heeft jou geïnspireerd op een bepaalde manier. En daar hoort eigenlijk altijd een verhaal aan vast. En ja, dat is dus heel, heel interessant om daar gewoon eens naar te kijken van nou. En waarschijnlijk heb je heel veel verhalen. En het is niet de bedoeling dat je je hele levensverhaal gaat gebruiken om andere mensen te inspireren of om andere mensen dingen te leren. Maar je pakt de dingen eruit die voor jou het meest invloedrijk zijn geweest. Waar je jezelf misschien het meest zeker over voelt. Dat je gewoon weet van ja, nou, dit heb ik doorvoeld, weet je wel. En wat vaak gebeurt op het moment dat je kennis gaat delen of ervaren of dingen gaat delen, dat je het idee hebt van ah, ik moet een expert zijn op dit vlak. Hè? Ook bijvoorbeeld als je eigenlijk een ervaringsdeskundige bent, dan heb je nog het idee ik moet er 100.000 boeken over lezen en dan pas mag ik andere mensen daarmee gaan helpen. Dan pas mag ik andere mensen daar dingen over gaan vertellen. Ja, ik ben het daar niet mee eens, want ik denk dat het heel belangrijk is dat je realiseert dat waar jij ook bent op jouw hero's journey, op dat pad, op elk level kun je mensen helpen. Dus ook als jij bijvoorbeeld net uit een burn-out komt, maar je hebt wel helemaal het gevoel van nou, ik kan het weer aan en ik heb er weer zin in. Want een burn-out kan best heel lang duren. Maar op het moment dat je voelt van oh, ik heb de transformatie gemaakt. Op dat moment kan je iemand helpen die nog bijvoorbeeld er tegenaan zit. Die nog voelt dat ze super gestrest is. En dan kan je misschien helpen voorkomen dat diegene daadwerkelijk in een burn-out raakt. En daar hoef jij dus verder niet zo heel veel voor bij te leren of zeg maar mee te brengen. Behalve dan jouw eigen proces. En in heel veel gevallen is het dus ook heel interessant om kijken naar welke journey heb jij zelf doorgemaakt en als je nog midden in zo'n journey zit, om mensen daar ook deelgenoot van te maken, zodat ze ook kunnen zien van hey, hoe is dat nou echt als je daar nou midden in zit. En nou ja, in het geval van een burn-out is dat misschien ook best wel lastig, dan vraag je natuurlijk of je dat kan opbrengen. Maar bijvoorbeeld als je een sportieve uitdaging wil gaan doen, je wil de marathon gaan lopen en je bent daar aan toe aan het werken. En je wil mensen daarop inspireren van hey, nou, ga eens een wat actiever leven leiden. En ga eens kijken wat voor sport jouw ding is. Dan is het heel mooi om te laten zien aan anderen van hey, nou, dit is wat ik doe dan.
die marathon te kunnen gaan lopen. En dit zijn de voorbereidingen, en dit eet ik, en zo ziet mijn dag eruit. Mensen vinden dat heel, mensen zijn best heel nieuwsgierig. Ze vinden dat heel leuk om te zien hoe iemand anders dat doet. En al halen ze er maar één ding uit. Ja, weet je, dan heb je toch weer een verschil gemaakt. En je weet nooit wat voor een effect dat heeft op de lange termijn voor diegene. Dus vlak niet uit wat je met kleine dingetjes al kunt bereiken bij een ander. Het is, als je het gaat over je goud, echt best wel belangrijk om te kijken, nou, wat heb ik aan kennis in huis? Waar heb ik ervaring mee? Wat is iets waar ik gewoon heel erg veel over lees? Als ik in de bieb ben, dan zie ik dan altijd boeken daarover. Als ik buiten loop, dan zie ik altijd iets speciaals waar mijn oog op valt. Bijvoorbeeld, ja, ik heb zelf heel veel met architectuur, dus ik zie altijd mooie gebouwen. Dat zegt iets over wie jij bent en ook over wat jouw goud is, want blijkbaar heb je daar dus oog voor en gevoel voor. En dat wil niet zeggen dat ik architect moet worden, maar dat wil wel zeggen dat ik dus heel erg kan genieten van architectuur. En misschien symboliseert dat voor mij wel iets anders. Ik kan bijvoorbeeld ergens een studie van gemaakt hebben, daar gewoon heel veel verstand van hebben. Nou ja, dan ben je een echte expert. Als je heel veel verstand hebt van een bepaald vakgebied, ben je natuurlijk ook een expert. Als je heel goed bent in een bepaalde sport, dan ben je ook een expert. En als je dus heel veel ervaring hebt met iets, dat je iets meegemaakt hebt en je hebt het helemaal doorvoelt en doorleeft, dan ben je een ervaringsdeskundige. Dus eigenlijk ook een expert. Je kan ook een gigantisch grote hobby hebben waar je gewoon helemaal ja, eigenlijk niet over uitgepraat raakt. En ook dat is iets waar je jezelf enorm op kan onderscheiden. Iets wat jou gewoon heel specifiek maakt. En hou hierbij ook je kernwaarden in de gaten. Dus op het moment dat jij bijvoorbeeld bezeten bent van Lego, maar jouw kernwaarden hebben helemaal niets daarmee te maken, ja, dan is dat misschien niet zo relevant om daar heel veel over te vertellen. Tenzij je een business in Lego wil beginnen of in hoe een cursus wil gaan maken online van hoe bouw je coole dingen in Lego. Kortom, kijk er altijd naar van, nou, hoe pakt dat ook weer terug naar je kernwaarden, naar wat jij belangrijk vindt, naar waar jij energie van krijgt. Maar grote kans dat de dingen waar je veel verstand van hebt en waar je heel graag over praat, dat ook dingen zijn waar je energie van krijgt. Als dat niet zo is, is dan lekker iets anders, hè? Ja, dus je kennis, je ervaring, je vaardigheden, je levenslessen, je inzichten. Het is allemaal goud. Ja, als je het dus wil gaan delen met mensen, dan kan je dat dus doen alsof het cadeautjes zijn of een schaal met tapas. Dus je hebt allemaal verschillende smaakjes. Vegetarisch, je hebt vis, je hebt vegan, je hebt vlees. Ja, weet je, mensen mogen zelf kiezen welke tapas zij het lekkerst vinden. En jij zegt gewoon, nou, dit is wat ik te bieden heb over dit thema. Ik ga vandaag vegan tapas uitdelen, take it or leave it. En door het op die manier te doen, kom je iets brengen en voelt het niet als halen. Dus het voelt als, dat is een hele fijne energie. Hè? Een brengen energie is veel fijner als een haal energie. Ja, je kan hier dus allerlei stories over maken, over die inzichten die je hebt gekregen, over de dingen die jou raken. Ja, er zijn ook heel veel mensen die dan denken, ah, boring, daar kan ik niets mee. Maar dat zijn sowieso niet jouw ideale klanten. Dat zijn niet de mensen met wie jij moet hangen. En als het gaat over opschonen en opschalen, dan is het ook best wel belangrijk om te kijken van, nou, hey, hoe deel ik mijn dag eigenlijk in? Wat zit daar eigenlijk in wat mij super blij maakt? Welke mensen ontmoet ik? Hang ik rond met allemaal mensen die helemaal niet achter mij staan in alles wat ik doe? Nou, dan is het misschien tijd om eens even te kijken of je een nieuwe crowd kan manifesteren voor jezelf. Want het is best wel belangrijk dat je
ja, dat je dat doorvoert in alles. En of je nou wel of niet een business hebt, ja, als je een baan hebt, dan heb je ook energie nodig om het te doen. En als je een business hebt, dan heb je, ja, dan, jij bent zelf je business. Dus je moet toch zorgen dat het met jou goed gaat. En hoe beter het met jou gaat, hoe meer je op die rijkdom zit, hoe meer energie je voelt, hoe makkelijker het allemaal wordt. En door ook nog dan heel dicht bij je goud te blijven en heel dicht te blijven bij wat gewoon jouw ding is. En niet wat andere mensen allemaal zeggen wat je moet doen. Als iedereen tegen jou zegt, je mag maar één ding kiezen en je moet daar helemaal op specifiek op gaan. En je moet het zo en zo doen en je moet een online cursus maken. En je moet niet meer één op één coaching doen, want dat is, kost veel, veel tijd en een zonde. Als jij één op één coaching leuk vindt, doe lekker één op één coaching. En realiseer dan dat je misschien geen 100 uur per week één op één coaching kan doen. Dus dat het handig is om dan in ieder geval na te denken over hoeveel geld wil ik hebben. En hoe moet ik dan zorgen dat ik dat ook bij elkaar krijg. En dan moet je misschien je prijs omhoog doen. Of misschien moet je ja, andere keuzes maken. En ja, dat is natuurlijk best wel belangrijk als je kijkt naar van nou, hoe wil ik nou een rijk leven hebben? Sommige mensen vinden het super belangrijk om heel veel vrije tijd te hebben. Ja, dan moet je ook je business natuurlijk anders indelen. Nou, dan zou bijvoorbeeld online werken, een online cursus ontwikkelen waarin je je goud deelt, dat zou een hele goede optie kunnen zijn. Je zou ook voor een combinatie kunnen kiezen. Dat doe ik. Ik vind het heel leuk namelijk om één op één te werken. Maar ik vind het ook heel relaxed dat ik een deel van mijn kennis gewoon aan een hele grote groep mensen kan geven in een online cursus. Ja, dus dat is een beetje wat bij je past. En in mijn geval bijvoorbeeld zeggen mensen heel vaak van ja, je moet veel smaller, je moet veel meer een niche kiezen en je moet maar één ding doen. Maar het ding is gewoon, ja, ik ben iemand die heel veel verschillende dingen leuk vindt. En ik ben, zoals dat dan noemen, een multipotentialite. Ik weet gewoon van heel erg veel dingen iets af. Ik heb gewoon verstand van hoe je design moet doen, hoe je een website moet maken, hoe je mooie dingen in Canva kan maken. Ik weet hoe je podcast maakt, daar heb ik heel veel verstand van. Ik kan, ja, eigenlijk op alle vlakken, ik kan goed fotograferen. Ik kan goed schrijven. Dus ja, ik kan heel veel verschillende dingen. En dat maakt natuurlijk dat ik waarschijnlijk niemand aantrek die zegt van nou, ik zoek een specialist, een ultieme specialist op het gebied van copywriting. Maar als je iemand zoekt die jou over copywriting kan vertellen en nog eens na kan denken over wat voor visuals horen daarbij en hoe ga je dat hele verhaal naar buiten toe brengen, personal branding, hoe werkt dat? Dan moet je weer wel bij mij zijn. En misschien denk je van, nou, die kat die kletst veel te veel. Dat vind ik irritant. Ik wil veel liever een rustig iemand. Nou, moet je ook lekker ergens anders naartoe gaan. Maar door goed te weten wat je zelf, wat jouw eigen kracht is, en dus niet minder te gaan praten omdat dat andere mensen dat van je verwachten, ga je ook de mensen aantrekken die denken, ah, ik vind dat wel leuk, ik wil dat wel. En ja, je ziet het al staan, hè? Een opdracht. Dus waar weet je veel van af? Wat kan je heel goed? En wat doe jij anders dan anderen? Hè, dus wat ik bijvoorbeeld anders doe dan de meeste ondernemers, is dat ik niet zo heel erg mijn niche kies. En ook dat ik niet alleen maar online werk. Terwijl heel veel van mijn collega's doen dat wel. En wat ik ook doe, is dat ik regelmatig iets nieuws verzin. Want ja, dat vind ik nou eenmaal gewoon leuk. En anderen zeggen, ja, nee, maar je moet al je energie in je marketing stoppen en niet in het maken van nieuwe programma's. Ja, dat kan wel zo wezen. Maar ja, ik vind dat gewoon leuk. En ja, daarin mag je ook gewoon eigenwijs zijn als je eigenwijs bent, hoor. Ik geloof daar heel erg in dat uiteindelijk is er voor iedereen is er een klant, voor iedereen is er een markt. En ja, het gaat er alleen om van nou, hoe ga je dat laten zien? En ja, hoe ga je gewoon op die goede energie zitten? En ja.
als je dat doorhebt, van nou, dit is mijn goud, dit is echt mijn superpower, hier ben ik onderscheidend in. Hou ook die kernwaarden weer even in gedachten, want daar zit natuurlijk ook heel veel goud. Dan wil je natuurlijk dat goud gaan delen. En ik heb net al wat suggesties gedaan van wat je kan delen. Ik noemde onder andere Document a Journey. Dus neem mensen mee op jouw reis. Laat gewoon zien wat je aan het doen bent. Je hoeft daar verder helemaal niet een heel ingewikkeld verhaal van te maken. Neem ze gewoon mee. En dat is een manier die heel goed werkt. Maar niet iedereen kan dat. Ik ben zelf dus iemand die ongelooflijk in het moment leeft. En dus ook heel vaak vergeten om een foto te maken. Omdat ik dan gewoon zo aan het genieten ben. En dan denk ik daar helemaal niet over na. Dus ja, ik document mijn journey achteraf en niet tijdens. Plus, ik vind als ik midden in een soort van transitieperiode of transformatieperiode zit, dan moet ik dat altijd eerst zelf even verwerken. En dan vind ik het niet fijn om elke ding wat ik meemaak, of elke emotie die ik doorga, om die continu maar de wereld in te gooien. Omdat mijn gevoel dan zegt van ja, dat is nog niet af. Ik moet daar eerst even op uitzoomen. En dan ga ik dat delen. Maar dat is dus persoonlijk. Dat is voor iedereen ook anders. Sommige mensen vinden het helemaal niet erg om midden in een proces een camera op hun gezicht te zetten en te zeggen van nou, ik zit hier nu middenin. Sommige mensen vinden het helemaal niet erg. En heel veel mensen die het kijken vinden het ook heel waardevol. Dus ja, als het bij je past, dan is het zeker interessant om eens uit te gaan proberen. En ja, je komt er vanzelf achter of het je ding is. Maar ja, als het gaat dus om naar buiten te treden met je goud en de wereld ermee te gaan verrijken, dan is het natuurlijk heel interessant om te kijken van nou, waar ga ik het dan doen? Wat is mijn medium? En je kan natuurlijk alle social media kiezen, maar je kan ook zeggen van nou, ik beperk me tot één of twee kanalen en dan ga ik daar eens even lekker beginnen en dan kijk ik wel hoe het werkt. Of ik maak het voor één kanaal en ik deel het op andere kanalen. Tegenwoordig is het verschil tussen de verschillende social media kanalen helemaal niet zo groot meer. Dus ja, wat dat betreft hoef je daar geen rekening mee te houden. Vroeger was dat wel zo. Dan moest je echt voor LinkedIn heel ander soort dingen maken als voor Instagram bijvoorbeeld. Toen Instagram nog een fotobewerkingsapp was. Vroeger. Ja, en er zijn natuurlijk ook nieuwe media bijgekomen. Zoals Clubhouse, waar je dus natuurlijk alleen je stem hoort. Nou, als het dan gaat over content maken, is daar weer iets heel anders nodig als bijvoorbeeld op Instagram of op YouTube. Maar het kan allemaal. En ja, ik zou je willen adviseren om gewoon eens te voelen van nou, waar komt mijn goud het best tot zijn recht? Waar krijg ik energie van? Wat vind ik leuk om te doen? Als je het superleuk vindt om video's te maken, ga dan alsjeblieft vooral video's maken. Maar als dat niet zo jouw ding is, kijk dan hoe je het op een andere manier kan doen. Als het gaat om je verhaal delen, dan is het best heel nuttig om de regels te weten van hoe je een verhaal opbouwt. En ik als film- en televisiewetenschapper en dramaturg weet natuurlijk alles van ja, hoe je een film maakt, hoe dat werkt. En dat begint altijd met, dat noemen ze dan de expositie. En dat is als je de film. Eerste beelden van de film, vaak is de muziek dan nog bezig, dan komen de titeling komt nog. En dan zie je al een weg die naar een gebouw toe loopt. En je ziet het gebouw en je gaat naar binnen en je ziet een schoorsteenmantel en je ziet een paar foto's staan. Je ziet, wordt ingezoomd op de foto en je ziet, oh, het is een gezin met twee kinderen, een jongen en een meisje. Het is een statig pand. Het staat in een groot bos. En dan heb je al een beetje een idee van, hey, nou, dit is waar het over gaat. En zo moet je dat eigenlijk in je eigen stories ook doen. Je moet mensen eventjes meenemen in, nou, wat gaan we zo direct vertellen? Dus bijvoorbeeld, je loopt ergens en je wil een verhaal gaan vertellen over dat waar je bent of waar je naartoe gaat. Dus laat ook alvast zien van, nou, ik loop hier en of even je gezicht laten zien van, nou, hey, ik ben het. En dan vervolgens ga je vertellen van nou, hé, wat wil ik eigenlijk vertellen?
Je gaat een tip geven of een boodschap meegeven of een inzicht geven of een gedachte of een mijmering. Het kan natuurlijk van alles zijn. En zorg ook dat je het verhaal weer afrondt. Dat is de conclusie. Zodat mensen ook zeg maar een soort niet blijven hangen van hey, oh, trouwens, ik heb dit inzichtpunt. Nee, vertel even wat het met je doet, wat je hierna gaat doen, waarom je deelt. Iets van die strekking, waardoor het één geheel wordt. En als je deze techniek toepast, dan zal je zien dat je stories bijvoorbeeld op Instagram veel beter bekeken worden. En ook je blogs bijvoorbeeld en je video's. Dus ja, en dan heb ik nog een ander trucje voor, wat ook heel goed werkt. En dat is dat je altijd als je iets maakt, iets schrijft, iets post, dat je nadenkt over wat is je verhaal? Hè? Wat is je anekdote die je wil vertellen? Waarom is dat interessant voor je lezers, kijkers, luisteraars? Why do they care, zeg maar? Ja, dus kijk altijd of het dienend is, of het inderdaad een lekkere tapas is die iemand ook daadwerkelijk zou willen proeven. En wat wil je dat ze daarna doen? Wat is de call to action? Wil je dat ze een reactie geven? Wil je dat ze naar een bepaalde website gaan? Wil je dat ze hier zelf iets mee gaan doen? Wil je ze een vraag stellen? Wil je dat ze hun eigen verhaal delen? Wil je dat ze iets bij je kopen? Wat wil je? En door dit goed in de gaten te houden, maak je het voor jezelf natuurlijk makkelijker, want je hebt een soort kapstokje waaraan je alles kunt hangen. En dit kun je toepassen op stories, dit kan je toepassen op blogs, dit kan je toepassen op video's, dit kan je toepassen op alles wat je deelt. En ook op je online programma. Bijvoorbeeld, want waarom is het relevant voor mensen om dat programma te volgen? En wat wil je dan dat ze meenemen uit dat programma? Wat wil je dat hun transformatie is? Dus dat is dat iets wat je altijd in gedachten kan houden. En als je dit doet, nou, dan is het natuurlijk extra waardevol voor anderen. En daardoor ook voor jou, hè? Het is natuurlijk wel, als jij zelf jouw rijkdom deelt en mensen vinden het gaaf, dan krijg je dat ook weer terug. Niet alleen in verkopen, dat mensen dingen van je willen kopen, maar ook in energie. Dat is natuurlijk in wezen hetzelfde, maar ja, weet je, mensen kunnen bijvoorbeeld ook je complimenten geven. En sta je niet blind op hoeveel likes je hebt of hoeveel volgers je hebt. Het gaat om de kwaliteit van de reacties en ook op de kwaliteit van de volgers. Zijn je volgers vage Amerikaanse mannen met legeroutfit? Of zijn je volgers Story of My Life? Volgers zijn potentiële klanten die echt interessant zijn. Die eerste groep die moet je natuurlijk meteen blokkeren. Want ja, het gaat dus niet om het aantal. Het gaat om wie zijn het eigenlijk? Kijken ze ook daadwerkelijk de stories? Kunnen ze er wat mee? Ja, zijn ze erdoor geïnspireerd? Ja, want dat geeft jou natuurlijk ook meer energie als je weet van, oh ja, ik doe het voor deze mensen. Ja, dus dat is wat ik je mee wil geven vandaag. En ik ben natuurlijk heel nieuwsgierig naar ja, jouw inzichten. Kan jij hiermee? Is er iets waarvan je zegt van nou Kat, dat vind ik echt, daar ga ik echt niks mee doen. Dat boeit me helemaal niks. Of zeg je van nou, hey, dit zet mij wel aan het denken. Hier kan ik wel mee verder. Nou, ik ga ervan uit dat je toch minstens wel drie kleine dingetjes hebt waarvan je zegt van nou, dit is interessant, daar ga ik meer van doen. En misschien doe je al bepaalde dingen, maar denk je van, hé, nou, ik kan daar nog wel eens wat meer aandacht aan besteden. Dus dan, nou ja, dan hoop ik dat je dat meeneemt en ook daadwerkelijk daar actie op onderneemt, uiteraard. Ja, deel die drie inzichten in de Facebookgroep als je wil. Dat zou ik superleuk vinden. Of op andere social media. Tag mij, @katkolno. En ja. Dan kan ik het ook weer delen, dat is leuk. En wil je zelf dus aan de slag met je rijkdom, dan heb ik ook ja, een uitnodiging voor je.
En dat is het Life Story programma. En het Life Story programma, dat is, ja, is mijn kindje. Kijk maar of je het leuk vindt. In ieder geval hoop ik dat je geïnspireerd bent geraakt om meer met je rijkdom te gaan doen. Ik hoop dat je geïnspireerd bent geraakt om goed te kijken naar wat geeft je energie en wat kost je energie. En ik wens je ongelooflijk veel rijkdom. In de brede zin van het woord. En tot de volgende keer. Ciao!